Opgepast voor de start. Hoe is kermis ontstaan? Maar ja, dat is al heel veel jaren terug. Ik geloof al zeker in 1800 heb ik wel eens gehoord. Zo lang leef ik niet, dus ik zou het niet durven zeggen. Maar ja, toch wel zeker heel lang, want het is iets van vroeger uit. Vroeger was het kerkmis, het is nu kermis. Dus dit is iets van, ja, toch een beetje een katholiek feest geweest. En maar ja, wel voor iedereen natuurlijk. Heb je een beetje naar je zin op de kermis? Ja, ik vind het leuk. Ja? Ja. En welke attractie vind je het leukste? Botsauto's. Ja, en waarom? Nou, ik kan gewoon een beetje rondjes rijden en tegen iedereen aanbeuken. En verkies jij de kermis boven een pretpark? Nee. Nee. En waarom is dat dan niet? Nou, het is allemaal veel duurder dan een pretpark. Hoe lang duurt dit als werk? Ik doe hier de kermis in West-Vlaanderen dit jaar voor het 40ste jaar. Dus ik kom 40 jaar in Oostburg. En voor de attractie, wat moet je hier doen? Nou, ik heb de grijpkraan altijd gehad. Inmiddels heb ik er 2, omdat er wel eens kermissen zijn die dus dubbel vallen. En dan ga ik met die ene naar de kermis die dan dubbel valt. Zodat ik toch altijd mijn kermissen ook in de kleine kernen van de gemeente Sluis kan voorzien. Welke attractie vinden jullie het leukste? De botsauto's en die powerdance. En waarom vind je dat het leukste? Ja, bij die powerdance word je lekker misselijk en ja, dan kan je niet meer weten waar je bent en zo. En de botsauto's dan ga je tegen iedereen tegen elkaar botsen en zo. Ik vind het zelf echt leuk. Ja. Nu is het afgelopen.